Hallo! Ja, vanuit Alaska nog. Degene die onze vorige video helemaal heeft afgekeken, die wist dat wij in Nederland zijn geweest. En wist je dat nou nog niet? Ga dan voor de reden even terug naar de vorige video. Ja, ondanks de niet zo'n leuke reden dat we in Nederland waren, hebben we ontzettend fijne tijd gehad. Echt heel fijn. En ook nog super bijzonder dat ons nichtje een 1,5 uur nadat we aankwamen in Nederland zich aankondigde. En nou heb ik toch ook weer even mijn verloskundige skills mogen uittesten. Ja, echt super bijzonder om daarbij aanwezig te zijn. En inmiddels zijn we alweer ruim 1,5 week terug in Alaska. En vrij snel na onze aankomst hebben wij ons herenigd met onze reisvrienden, de Mugjes op reis. Het gezinnetje waar we afgelopen winter in Mexico mee samen hebben gereisd. Heel fijn om elkaar weer te zien en de kinderen die weer lekker kunnen spelen. En we hebben ook alweer een paar hele mooie avonturen samen mogen beleven. We zijn bijvoorbeeld naar een gletsjer geweest. Een steile klim was het. Met een heel mooi uitzicht over een gletsjer. De kinderen hebben er echt heerlijk lang gespeeld bij een klein riviertje. En ook hebben we goud gezocht met z'n allen. Voor $20 hebben we een pot aarde gekocht. En met gegarandeerd goud. Dat was echt ontzettend leuk om te doen. En uiteindelijk hebben we een mooie souvenir mee naar huis genomen. De kinderen dan, die hadden allemaal een klein flesje met wat goudsnippertjes. Ja, ook zijn we de Hatcher Pass gaan verkennen. We maakten daar een ontzettend mooie wandeling. Met een prachtig uitzicht over de bergen en over 2 hele mooie meren. En een hele blauwe sneeuw. Ja, ontdooiende sneeuwvlakte. Echt super gaaf. En op het einde van de dag kwamen we echt bij een ontzettend mooi wildkampeerplekje. Aan een rivier, op een oude goudmijn. En zo gingen zowel de kinderen als de mannen meteen weer op goudjacht. En ze dachten dat even gevonden te hebben. Maar ja, dat was dus achteraf geen goud. Maar ja, desondanks hebben we daar heel mooi staan te kamperen. En inmiddels zijn we aangekomen in het Denali National Park, waar we de afgelopen dagen al verkend hebben. We hebben van alles geleerd over sledehonden en ja, hebben de prachtige natuur verkend. We zijn een hele steile helling opgeklommen voor een prachtig uitzicht over de hele wildernis. Ja, ontzettend gaaf wat we allemaal weer gezien hebben. Ja, en morgen dan gaan we een bustour maken, helemaal ja, in het park. Het is niet tot het einde bereikbaar. Een aantal jaren geleden is er een landslide geweest, waardoor dat de weg weggevaagd is. Dus nou ja, met een bus worden we helemaal naar ja, die plek in ieder geval gebracht. En ja, onderweg ja, hopen we mooie landschappen te zien en hopelijk ook nog wat wildlife. Ongeveer recht zo. In dit land, maar ik ben ook op pad. Jij bent daar, ik ben hier. Ik ben gewoon op pad. Zie je ze alle 3? Nou, zie je super. Oh ja, hij loopt naar de berg toe. Heel ver weg. In rollen. Rol voor So there's a caribou kind of 8 o'clock-ish eye level. Hey, kijk, die kleintjes die rennen mee allemaal. Kijk, die zijn vechten. Is die vechten? Is het vechten? Is ze een rollen?
Maar een derde van de bezoekers zien de gehele berg Denali. En door de hoeveelheid bewolking hoorden wij daar niet bij. Omdat de weervoorspellingen de dagen erna niet beter werden, besloten wij er ook niet op te wachten en via de Denali Highway oostelijk te rijden. Het klinkt misschien gek, maar dit was een van de weinige keren dat we in Alaska het gevoel hadden dat we door de wildernis reden. Alaska is 41 keer groter dan Nederland, met nog geen 800.000 inwoners. Nederland heeft zo'n 140.000 kilometer aan verharde wegen. Alaska heeft nog geen 30.000 kilometer aan wegen. Minder dan 1/20 van 1% van Alaska is bewoond of ontdekt. De rest is nog ongerepte wildernis. Deze gebieden zijn dus ook niet bereikbaar via wegen. En de wegen die er wel zijn, leiden dus altijd naar bewoning. En zijn daarnaast bijna allemaal gecentreerd in het zuidoosten van Alaska. Uiteindelijk parkeerden we gewoon aan de kant van de weg en hadden we een hele rustige nacht. De volgende ochtend bereikten we al gauw de verharde weg, waarbij we de 1287 kilometer lange pijplijn volgden naar Delta Junction. Deze pijplijn brengt olie van Prudhoe Bay aan de Arctische Zee helemaal naar Valdez, van waaruit hij verder wordt getransporteerd. In Delta Junction begint of eindigt ook de Alaska Highway. En zo reden we ook het laatste stukje Alaska Highway wat we op de heenweg overgeslagen hadden en kwamen we aan in Tok, waar we gratis na het tanken de wasstraat mochten gebruiken. Dat de truck een paar dagen later helemaal onder de modder zou komen te zitten, wisten we toen nog niet. We vervolgden onze weg naar Chicken. En waar we ook rijden, zijn bijna altijd wegwerkzaamheden. De ontdooiende permafrost zal hier vast en zeker mee te maken hebben. Hoeveel kippen hebben we geteld in het dorpje Chicken? 2. Had maar 2 kippen. Nou, dat is ook niet veel. Wel gekke naam hè, voor een dorpje. Kip. Welk dorp heet nou Kip? Via de Top of the World Highway reden we de grens over naar Canada. In Canada haakten we weer aan bij onze vrienden. Deze poging om een mooi wildkampeerplekje te vinden mislukte, maar leverde wel mooie beelden op. We moesten namelijk een paar kilometer doorrijden voordat we een geschikte plek vonden die breed en droog genoeg was om te draaien. Gelukkig vonden we verderop wel een geschikt plekje. Het was een geschikt plekje om het onderhoud aan de truck te doen, voordat we over een paar dagen de ruim 900 kilometer lange gravelweg gaan rijden, helemaal naar de Arctische Zee. Zoals je misschien merkt stond de afgelopen weken vooral in het teken van Hollandse gezelligheid en had ik de videocamera minder vaak in de hand. De kinderen hebben het onwijs naar hun zin gehad en heerlijk samen gespeeld. En ook wij als ouders hebben weer gezellig bijgekletst en maakten opnieuw plannen om in Mexico weer een poos samen te reizen.
Hey dames, we varen nu over de Yukon River. En Mo staat nog daar. Ja, en Moos en Mike staan ook daar. Ja. Oh. Gaan we ze missen? Nou, ik denk dat zij de volgende ferry mogen. Zo naar boven. Hier op de vogenstel. Het was super tof om na het verhaal over de Klondike Gold Rush en de Discovery Claim die we in Skagway hoorden, hier nu zelf te staan. En zelfs te pannen hier en bij een Free Public Claim verderop. Vond je deze video leuk om naar te kijken? Geef dan een duimpje. En nog leuker? Laat een reactie achter wat je ervan vond. Hey Tamara, zit daar de jackpot in? Ja, ik ga rijden.